Pizza, skreun door Jurjen van der Meer. S'nachts ziet hij bij ons het eten. En dan giet het meestal neer. Kersen moeten door wel jaren. En de keuken is een keet. Mja's betiert eerst naar de winkel. En dan naar de slachtertaar. Even jaren wat er maakt. Oh, wie zullen pizza ha? Sjoch hem daar nog steen te grien. Hier is wakker in het spier. De tomaten en de siepels zitten omtrent in het hier. Hier is dwaande mij formaggio. Dat is een soortement van cheese. Met tomaat en oregano. Heid is soms ik lang net wies. Hij knoeit mij de gorgonzola, gooit de daai heeg in de lucht. En zo'n go solomeo. En dat dochter alles skoft. Dus elke sneu wat vreemds op tafel. Babi pangang, Russisch ei, Griekse broodjes of paella, tacos, Milanese of fly. Nou, ik ja, wie maakt er eten? Het wordt grif, maar heel speciaal. Want één keer weeks, dan is het kassa. Dan eten we internationaal.